Hey hallo, dit is Jij in de Wijk. Welkom. Onze aanstaande bruid Rebecca gaat deze aflevering op bezoek bij trouwlocatie Het Paradijs. En deze keer een bijzondere editie van het Dier van de Maand. Lekker bij elkaar laten liggen en heel veel knuffelen, dat is eigenlijk wat ze zoeken. In de nieuwe aflevering van Rebecca gaat trouwen, gaat Rebecca langs bij Het Paradijs. Wat hebben zij te bieden voor een bruiloft? In Enschede mag je op elke locatie trouwen, dus ook hier bij Het Paradijs. En wat maakt een bruiloft hier zo uniek? Nou, wat het hier zo uniek maakt, dat lijkt mij in ieder geval. Ik zie niet heel veel bruiloften behalve dan die hier. Is dat het allemaal niet zo standaard hoeft. Het is niet allemaal dat het in een zaal moet met alle stoelen netjes op een rij. En de ambtenaar moet vooraan staan en het bruidspaar moet op de eerste rij zitten. Hier kan alles net even wat anders, gezien de locatie. En als ik dus kijk naar de opstelling hier, hoeveel mensen kun je kwijt voor een receptie of wel een bruiloft? Nou, stel dat mensen allemaal netjes in de rij willen gaan zitten, kunnen er zo'n 60 toeschouwers bij de ceremonie aanwezig zijn. Als iedereen zou gaan staan, dan kunnen er toch wel 100 mensen hier meekijken. Dus er zijn al meerdere manieren om een opzetting neer te zetten. Hier is er eentje van. Ja. Wat zie ik voor me? Nou, dit is volgens mij de meest standaard opstelling inderdaad. Bruidspaar in het midden, getuigen eromheen en de gasten erachter. Maar dit is inderdaad maar even een voorbeeldje. Ja. Dus je kan ook spelen met ruimte, zodat je dat het de andere kant op gaat bijvoorbeeld. Ja, absoluut. Ja. En een mooie spreektafel. Ja, voor de ambtenaar. Ja, onze huiskunstenaar heeft er nog een mooie schildering op gemaakt. De meester valt het misschien niet eens helemaal direct op, maar het bruidspaar is vertegenwoordigd in het kunstwerk met de letters ja. Welke reacties krijg je van mensen die hier bijvoorbeeld als eerste keer komen als gast bij een bruiloft? De meeste mensen die zijn toch verbaasd hier binnen. Want, wat hebben jullie voor een gekke plek uitgezocht eigenlijk om te trouwen. Maar de mensen zijn zo in een feestelijke stemming allemaal. De entourage, ze worden helemaal één met de locatie eigenlijk. En qua mogelijkheden, wat kan hier allemaal? Je hebt natuurlijk de receptie, maar... Eigenlijk kan alles. Zeker in combinatie met het restaurant. Het eten kan natuurlijk ook. Het feest en de ceremonie kan op één locatie plaatsvinden. Wat het ook wel uniek maakt, dat er 's middags hier getrouwen gaat worden. En 's avonds worden alle stoelen weer netjes neergezet, de tafels. En er kan ook gegeten worden en daarna ook nog gefeest worden. Wat gebleken is dat toen wij een trouwlocatie werden, waren er 7 à 8 buitenlocaties van de gemeente Enschede die officieel trouwlocatie waren. Die regelgeving hebben ze losgelaten. En sinds 2 à 3 jaar mag er overal getrouwd worden, dus ook in je eigen achtertuin. Dat hebben wij wel gemerkt. Dat er dus minder Dat er iets minder aanvragen op onze locatie waren, ja. En hoe ga jij een aanvraag, hoe begin je? Wij gaan altijd in gesprek met de mensen, willen graag weten waarom ze voor onze locatie kiezen. Nou, daar hebben we al heel snel een goed beeld bij met wat zij graag willen. En dan kunnen wij dat zeker bieden in deze plek. En als je trouwen bij Het Paradijs moet samenvatten in een aantal steekwoorden, waarin zou je dat omschrijven? Uniek, niet standaard en bijzonder. Mooi. Deze maand hebben we niet één dier van de maand, maar 2. Het gaat om 2 broertjes, de honden Chico en Lupo. Het zijn kruisinkjes Maltesers, 2 broertjes die heel graag bij elkaar willen blijven. Die wegens verdrietige omstandigheden hier terecht zijn gekomen. Er is verder niks mee gebeurd. Het zijn hele vriendelijke, enthousiaste, vrolijke, maar heel verwende hondjes. Maar ontzettend lief. En het is heel jammer dat Chico... epileptische aanvallen heeft. Hè? Daar krijgt hij medicatie voor. Het hondje kan verder heel oud worden. Dat is het probleem niet. Maar het is wel een gegeven die mensen even moeten weten en waar ze rekening mee moeten houden. En verder uitlaten, lekker bij elkaar laten liggen en heel veel knuffelen. Dat is eigenlijk wat ze zoeken. We gaan ze niet scheiden. Nee. Nee. Okay. 1 of 2 keer per jaar een knipbeurtje. En een heel prachtige honden. Ze hebben hele mooie sprekende kopjes. De een is wat brutaler dan de andere. Met zwarte kopje, die is even wat brutaler. Hele jonge kinderen weet ik niet, want ze komen bij een hele oude meneer vandaan. Maar wat oudere kinderen is ook geen probleem. Nee. Licht uitvalgedrag naar andere hondjes. En dan moet je ook een beetje zien te vermijden, omdat het hondje anders zo hoog in de stress komt dat de kans op zo'n aanval... zich wat versterkt, maar verder, ze zijn ruim 5 jaar, maar ze kunnen nog jaren mee en ze zoeken een huisje. En ook deze maand hebben we weer een nieuwe vlog van een van onze junior reporters, met dit keer Tim, over zijn tuin. Hallo, ik ben Tim en welkom bij deze nieuwe
vlog. Vandaag gaat hij over mijn tuin. Op naar de bosbessen en de frambozen. Lopen jullie mee? Hier zien we de frambozen en de bosbessen. Hier wat jullie zien is de bosbes en die twee daar zijn de frambozen. We hebben twee frambozen genomen omdat die moeilijker groeien dan bosbessen. Maar ik ben bijna vergeten dat ik jullie nog een vijf wil laten zien. Komen jullie mee? Dit is onze vijver. Je kan nou niet helemaal goed zien omdat er een doekcel omheen is. En het water erop komt van de regen. In deze boom zit een duivennest. Je kan het niet zo goed zien, maar er zit nou nog zelfs een duif in. En die boom zit vlak naast de vijver. Het laatste ding wat ik over mijn tuin wil vertellen in deze video is... zijn de kwartels. In deze schuur zitten vijf kwartels. Er is één mannetje bij. Dat is deze lichte. Ze leggen eieren die je kan eten. Ze zijn heel schattig en soms kun je ze op je arm vasthouden. En er is nog onverwachts een gebroken ei gevallen uit het nest. Geheimzinnig. Ik hoop dat jullie mijn tuin en deze video leuk vonden. Doei! Wil je ook laten zien wat er speelt in jouw wijk? Mail ons dan even. Volgende keer weer een nieuwe aflevering van Jij in de Wijk en die gaat over moestuinen. Tot volgende week.